En dat feest zette uiteindelijk met het nije squallied van het eigen squalorkest. De squaller viert dat het Duurt officieel een integraal kindcentrum is. Dat betekent dat je van 0 onder mij 12 jaar naar dezelfde squaller kennen. Dus van de crash onder mij groep 8. Eigenlijk is het ook heel logisch hè, dat je als ouders je kind al als jong naar een plek kunt brengen waar het kind opgevangen wordt. En waar het naderhand ook direct door kan gaan naar het kleuteronderwijs bijvoorbeeld. En voor de plechtigheid had priester Van der Weijden zijn seine oer de squallen. De Bonifatius-squalle is het eerste IKC dat wel meerdere locaties had. De Boppenbouw had een eigen gebouw, maar daarin ook een aparte BSO. En dit is ook echt een bovenbouwlocatie. Dus oudere kinderen willen eigenlijk niet meer naar de kinderopvang. Die willen naar de coole opvang die wij hier hebben. En de nieuwe naam daarvan is de Bonnet Break. Dus daar ga je met elkaar, daar ontmoet je elkaar, daar kun je lekker chillen. Daar doe je andere dingen dan wanneer je op de onderbouwlocatie zit, waar het allemaal nog wat speelser is. Al is dat voor de squalband van groep 6 onder mij 8 geen probleem. Nou, ik maak heel zelf graag vrienden in mijn eigen klas, want daar ben je ook het meeste mee. Maar het is inderdaad wel een beetje jammer dat je die peuters niet meer hebt, maar ik vind het hier ook heel fijn en rustig.